Hi guys. Allereerst, sorry dat ik met de zonnebril zit. Ik heb barsende koppijn. Maar ja, werk gaat gewoon door. Dus ik heb ervoor gekozen om een bril te dragen. Vandaag heb ik de heer Koert Jesseren in de studio. En we gaan gewoon gezellig in de ruimte kletsen over het een en ander. Let's talk. Uit Paramaribo, Suriname. Dit is de Dave Podcast met Dave van Aarde. Voordat we beginnen moet ik eerst... Mensen, sorry dat ik vandaag met de zonnebril in de studio ben. Ik voel me hondsberoerd. En er zijn veel lichten in de studio. Dus ik heb echt barstende kop in. Ik heb gezegd, we gaan gewoon doorwerken. Dus vandaar dat ik een zonnebril op heb. En ook aan mijn gast. Sorry, het is niet netjes. Maar in de podcast kan alles. Dus ik draag mijn bril. En we gaan ervoor. De heer Jesseren, Koert Jesseren. Heb ik het goed gezegd? Correct, Koert Jesseren. Welkom, welkom, welkom. En ik heb begrepen dat je van origine farmaceut bent. Nee, ik ben eigenlijk wat ik nu ben. Ik ben eigenlijk een ondernemer, entrepreneur. Ik onderneem dingen, produceer zaken. Maar je hebt farmacie gestudeerd? Farmacie, maar ik ben nu eigenlijk een fytofarmacoloog en een fytofarmacist. En je, dat betekent dat ik met planten werk. Oké, en je werkt, je woont nu in Sint? Ik woon in de Verenigde Staten. Mm-hmm. Maar in Florida, maar ik slaap in Paramaribo. Oké. Pharma. Bestaat Big Pharma? Ja, of het bestaat, natuurlijk. Hoe heb je het ervaren? Of wat heb je gezien? Wat doen ze eigenlijk? Nou, Big Pharma zijn de grote farmaceutische fabrieken die medicijnen maken. Mm-hmm. En die regeren de hele wereld. Want als je hier misdraagt, word je eruit worden gegooid. Uit het ambt, 1 en 2. Je kan helemaal doodgezwegen worden. Big Pharma probeert zijn producten aan de man te brengen. Mm-hmm. Door middel van bedrijven die heel machtig zijn. Er is geen verzet op dit moment echt mogelijk tegen ze. Ze brengen goede dingen uit, maar vaak ook goed beroerde dingen. Die je gezondheid niet echt bevorderen. Maar hebben ze er baat bij om de gemeenschap ziek te maken, zodat ze meer medicijnen kunnen verkopen? Nou, dat vraag je soms wel af. Ik weet niet of dat echt zo is hoor. Mm-hmm. Ze hebben wel baat om veel geld te maken. Heel, heel, heel veel geld. Oké, en het vaccin gebeuren, want er is altijd een hele poeha eromheen. Want ik word de laatste tijd vaker gebeld door mensen die zeggen dat ze last hebben van het vaccin. Mm-hmm. Dat sinds het hebben genomen, ze hun lichaam anders reageert. Auto-immuunziekte heb ik vaker gehoord. Vrouwen die heel slecht, onregelmatig hun periode hebben. Ik heb eentje die heeft last van tremors. Dus dat blijft schokken. Mm-hmm. Eentje heeft epilepsie. Kan dat kloppen? Ik heb die geruchten ook gehoord en zelfs gesprekken erover zou best een waarheid achter kunnen zetten. Maar hoe het precies is en hoe dat allemaal uitwerkt, weten we nog niet echt. Ja, dus het is iets dat weinig mensen willen bespreken, omdat zo goed als iedereen is gevaccineerd. Dus ja, op het moment dat je het aanhaalt, dan begint men al nerveus te horen van immunoantakatorie, ik heb het toch al gedaan. Maar dat neemt niet weg dat die Big Pharma eventueel in verantwoordelijkheid moeten. Verantwoording, jongen, meneer, sorry voor mijn hoofd hoor, maar ja. Ze moeten hun verantwoordelijkheid kennen. Nemen. Afnemen, ja. Nou, we zullen zien hoor. Maar je hebt ook Tories daarover? Natuurlijk, in Amerika veel de geruchten over de ronde. Mensen komen getuigen dat ze eigenlijk zieker zijn geworden dan beter. Juist. Weet je, ik ken hier wat mensen die klagen daarover, ja. Maar die case gaat men dus nooit winnen bij Big Pharma? Waarschijnlijk niet, nee. Maar dus als je dus nu kijkt naar Big Pharma, want eigenlijk ben je gekomen om iets anders te spreken. Want je had het over waarom het hier misgaat. In Suriname. Je zei dat eigenlijk iedereen die hier in de politiek is, zijn gewoon puppets. Wel, de politiek in Suriname is een dollarspolitiek eigenlijk. Hè? Mm-hmm. We worden bestuurd door grotere machten dan de politieke figuren die we hier hebben. Vooral omdat er voor onze kust aardolie is, aardgas. En natuurlijk ook andere dingen als schouten in het binnenland. Er zijn vele factoren waarop we eigenlijk geen grip hebben. Ik wil verwijzen naar de periode voor 1942, voor 1940, met de bauxiet, waar de prijs door Amerika werd bepaald. Van jongens, we zijn bereid zoveel te betalen per ton en we willen dit en dit en dit. En we sturen militairen nog om het te bewaken. Dat hadden ze met Nederland afgesproken, want die tijd was Nederland de baas. En Holland had niet veel in de melk te brokkelen, want ze waren immers bezet door de Duitsers. Dus dan knikte braaf van je op alles.
Waar Amerikaanse militairen je vroeger? Ja, ja. Vertel. Nou, eigenlijk is Puerto Rico, hoor. Okay. Puerto Rico, later ook in het vasteland waren. Ik heb gisteren iemand ontmoet in Suriname, heel bekend in de gemeenschap, die is vader uit Amerikaanse militair hier geweest is. Serieus? Ja, ik kan de naam helaas niet noemen. Nee. Dus eigenlijk maakt niet uit hoe we schreeuwen in dit land, er gaat niks gebeuren. Er gaat wel wat gebeuren. Het gaat gebeuren dat men gaat de zaken komen dirigeren en ontwikkelen. En Suriname gaat zijn deel krijgen wat zij willen geven. Oké, maar dus, wat voor oplossing hebben we dan in Suriname op dit moment? Naar jouw inzien. De oplossing is dat we hard moeten werken in Suriname. Laten we daarmee beginnen. We moeten echt hard werken, want we werken helemaal niet hard. We denken het wel en we zeggen het, maar het is niet waar. Nou, er is zoveel te doen. Ik ben het niet helemaal eens met je. Want het is algemeen, het gaat niet op groepsgegroepen. Ja, maar individuele. Wat ik wel heb gezien is dat wij Surinamers, wanneer we vaak in het buitenland zijn, wel hard werken. En dan vraag ik me af van, waarom is Suriname niet? Dus dat bedoel ik. Ja, maar voor mij lijkt het heel logisch. Als je naar het werk gaat elke dag, wetende dat je toch een van de maand niet rond gaat komen met hetgeen je gaat verdienen die dag. Dan heb je nul motivatie. Want diezelfde persoon zet je ze in Nederland en die man weet hij gaat rondkomen, gaat hij wel keihard er tegenaan. Maar als ik hier zo, ik weet niet wat die mensen verdienen, maar stel ik zou hier 5000 SAD verdienen per maand. Ik zou ook niet gaan werken. Never nooit. Maar, ik zou niet eens mijn bed uitkomen. Maar zouden ze dan zitten in de coffeeshopbox die ik hier net zag, tientallen auto's of in het Hard Rock Café. Hoe zit dat? Ja, maar het is een paradox toch, Dave? Je hebt een groep die het wel voor elkaar krijgt. Nou, het is een grote groep, hoor, kan je zeggen. Ja, maar vaak is het ook dat heel wat Surinamers besteden hun geld misschien niet altijd op de juiste manier. Want je ziet ook mensen die een dikke auto rijden, een hele mooie wagen rijden, maar ze wonen met 4 generaties in een huis, want die persoon heeft ervoor gekozen om een auto te kopen in plaats van een persoon. Ja, dat is geen prioriteiten vaak te stellen, toch? Kijk, natuurlijk heb je mensen die het slecht hebben, maar veel beter moeten hebben. Juist. Maar een grote groep die zegt dat ze het heel moeilijk hebben gehad, en ik ben gaan kijken het weekend wat er allemaal gebeurt in de diverse clubs in en rond Paramaribo. En dan weet ik niet wat ik van het verhaal moet geloven. Natuurlijk, mensen hebben het moeilijk, zullen altijd moeilijk blijven, maar het geldt ook voor anderen. Echt, als ik je vertel dat ik in Nuurik heb gezien dat mensen in tenten op straat slapen. Of Amerika, op kartonnen dingen. Amerika gaat het bar slecht. Wel, dus mensen denken dat het de American Dream is. Ja, maar het is echt niet waar. American Nightmare is live. Heel wat mensen nu in Florida voor hun inrit. Ja. Dan mag je met je auto parkeren, dan slaap je in je auto. Zet een portable toilet voor je, dan ga je naar daar. Of ze verbouwen hun garage tot een appartement, dan mag kan je dat. Omdat het heel duur is. Florida is een van de duurste staten in Amerika. Dus ik wil je aangeven dat het, men klaagt wel veel, soms terecht hoor. Maar er kan veel zelf worden gedaan. Veel meer ondernemingsdrift en zin moet men hier krijgen, denk ik. En dan kunnen die problemen geminimaliseerd worden. Want we zijn niet met veel mensen hoor. Klopt. Dus ik ben het wel met je eens, we moeten pompen, maar wat ik ook heb gemerkt hier is dat niet de sky the limit is, maar de politiek is hier je plafond. Want het moment dat je hier zo, kijk, als je een eenmanszaak wil openen en je wil een winkeltje openen, dan ga je nooit last krijgen van niemand. Maar het moment dat je echt zaken wil doen in dit land, dan moet je vergunningen hebben, dan heb je de politiek die erbij kan bemoeien. Dan moet je bijvoorbeeld een stuk grond hebben of je moet toestemming krijgen of weet ik wat. Maar eeuwig dikt de politiek erin, waardoor het bijna niet van de grond komt. Omdat, kijk. Ja, de politiek alles bemoeien. En er zijn te veel domme regels, zou je dadelijk een aantal noemen. Maar eigenlijk een paar, anders ben ik morgen nog niet klaar. Maar er kan veel meer worden gedaan. Maar de mensen moeten meer ondernemingsdrift krijgen. Want je hebt wel Surinamers die ondernemingsdrift hebben. Ja. In het buitenland vooral. Binnen Suriname veel minder. Misschien ook omdat het hier minder betaald wordt, hoor. Maar het kan beter, het moet beter. Want zo gaat het niet lukken wat we ooit denken of willen doen. Ja, dus ik weet niet of die drift er niet is, hoor. Hier word je bijna gedemotiveerd. En dan praat ik van het persoonlijke titel. Ja, ja.
Maar juist wanneer je drift hebt hier... Ondernemingsdrift, hè? Ja, ondernemingsdrift. Wordt het je bijna niet in dank afgenomen. Want als je bijvoorbeeld 10 dingen doet... Ja, maar je doet dat al, waarom moet je dit ook doen? Dus afgunst is bijna hier een ziekte geworden ook. Het zou best kunnen. Maar een goede ondernemer laat zich door niets uit het veld slaan. Sowieso, sowieso. Maar het is wel... Als je wil dat het land vooruit gaat, dan moet je niet mensen demotiveren. Want alleen... hoe moet ik het zeggen? Ja, je moet die mensen niet demotiveren. We hebben het nodig, juist dat ook veel minder sterke ondernemers ervoor gaan. Men motiveert je niet in Suriname. Men is altijd bezig met andere landen. Ja. Mensen uit andere werelddelen en streken binnenbrengen. Of dat de oplossing zou zijn, of het wel halen het zou zijn voor de mensen. Ja, dus voor het begon had je een opmerking gemaakt dat de huidige leider... bezig is om een heleboel vreemden naar binnen te trekken. Wat was het precies? Aziaten komen bij drommen binnen in dit land. Ongemerkt. Kijk, Chinezen. Mm-hmm. Elke keer zie je meer Chinezen rondlopen. Mensen uit India gaan ook hier binnenkomen. Ze zijn er al. Ze zijn er al en ze gaan meer worden. Ik zeg het je, let maar op. Zij die het ontkennen, schrijf mijn woorden op. Kijk over 5 jaar. Maar wat denk je de reden is daarvoor? De reden is dat men het land hier wil komen leegroven. Dat is de reden. Laten we even uit India nemen. De mensen uit India hebben hun eigen land kaal gekapt, kaal geknipt, alles gedaan. Mm. Want India was een groot en rijk land trouwens, nog steeds. Ja. Men is nou op zoek, want ineens hoor je wordt over farmaceutische industrie gesproken, toch? Mm. Veel. Wat denken aan die farmaceutische industrie voor hun? Is dat ze het bos komen leeg afstropen om die kruiden en planten te verzamelen... En naar India te sturen, niet hier te processen, naar India te sturen en daar te processen. En als het klaar is, op is men klaar met Suriname. Zo gaat dat. Met de dingen is het geweest, ook dat men hier naar de Amerikanen kwam om de bauxiet weg te dragen voor eigenlijk een habbekrats. Mm-hmm. Een vriend van me zegt een slordige greepstuiver, you know, om het weg te brengen. En te verwerken tot aluminium voor vliegtuigen. En dat vonden we geweldig, want Suriname had ook een vliegtuig bijgedragen. Met hun eigen geld, zodat het bok niet van hier kwam. Maar dat is een ander ding. Maar dus, dat is het kenmerk. We zijn een windgewest geweest en gebleven. Het geldt ook voor Guyana. Men haalde olie uit de bodem. Ja. Maar met dat het uitgeput zou zijn, weet niet wanneer, is men klaar. Is men weg. Ander ding. Oké, er is zoveel andere dingen te halen, Ino. Maar we moeten maximale uit onze delfstoffen halen. Ik vraag me af of we de juiste mensen daarvoor hebben. Ik geloof het haast niet hoor. Maar dat is een van de doelen. En natuurlijk hoe de hele wereldtrend zich beweegt. Toch weet je, ik gaf het voorbeeld. In 1895, 1890 waren alleen maar paarden op de straten van New York en Parijs. Ja. De straat lag vol met paardenafval. 10 jaar later waren er geen paarden meer, maar alleen maar auto's. De auto heeft van de een op het andere moment een omslag gemaakt in de wereld. En hetzelfde zie je gebeuren nou met alternatieve energiebronnen. Dus de mensen die gokken op olie en misschien aardgas, dat is maar een apart ding, die gaan bedrogen uitkomen. Want ineens ga je zien, elektrische auto's aan de hele rij rond. Weet je, of alleen maar zonnepanelen op de daken, zonne-energie. Noem maar op, dus windenergie. Juist. Ja. Dus alles kan zich in een oogwenk een omslag maken. En een oorlog die uitbreekt zou ook een omslag kunnen maken. Ik hoop het bij God niet dat dit gebeurt. Maar het is wel gebeurd in de Tweede Wereldoorlog. De oorlog die kwam, Tweede Wereldoorlog, heeft alles veranderd. Engeland, dat vroeger... De regen, de toon aangaf in de wereld, was het tweede rangsmacht geworden in iets. Duitsland was weggevaagd. Ja. Rusland kwam op. Misschien weer dan onder nu, maar goed. Dus dat zijn de spelregels in de moderne wereld. Denk je dat die oorlog trouwens uit de hand gaat lopen? Even wat je het hebt aangehaald. Welk ding? Denk je dat die oorlog uit de hand gaat lopen? Welke oorlog? Elke oorlog die komt gaat fataal kunnen zijn. Een grote oorlog, ja. Ja. Ik bedoel, nu men is al aan het vechten bij Rusland daar zo. En iedereen bemoeit alles. Eigenlijk hebben we al een wereldoorlog. Oké. Men bemoeit niet fysiek. Rusland en China. Aha. En heel wat andere landen, Israël. Heel wat landen hebben atoomwapens. Ja. Maar een atoomwapen is eigenlijk niet om te gebruiken, is om af te schrikken. Maar één van ze moet ziek genoeg zijn om het te gaan gebruiken. Maar één van ze kan het in zijn hoofd halen om het te gebruiken. En ze leiden in last, ja. Maar het grappigste van alles is dat Amerika dus de hele reddende engel speelt. Maar zij zijn juist degene die zo'n wapen al hebben gebruikt.
Amerika is het enige land dat in de Tweede Wereldoorlog het atoomwapen heeft gebruikt. Ja. Tegen Japan. Hè? Mm. Omdat de reden waarom, en kan je twisten of het een goede reden is of niet, willen mensen van mening over verschillen. Amerika heeft berekend dat de invasie in Japan aan 4 miljoen Amerikanen het leven zou kosten. Want Japanners geven zich niet gemakkelijk gewonnen. Echte vechter. Ja, echte vechter. En toen zei president Truman van nee, dat kan ik niet verkopen aan de mensen. Ik word zelf een kopje kleiner misschien gemaakt. Ik zeg, gooi die bom op de... Want ze willen zich niet overgeven. Japan, verdomde, ze hebben 2 bommen moeten gooien voordat Japan zich heeft overgegeven. Niet zo? Dus al die mogelijkheden zijn. Dus de oorlog kan de wereld ineens veranderen. Mm. Daarom zegt men nu, atoomwapens zijn eigenlijk als afschrikmiddel geschikt, maar niet om te gebruiken. Ze moeten die dingen gewoon niet maken, maar goed, dat is een andere. Dat is weer een ander verhaal. Aan de telefoon had je het gezegd dat je dus eigenlijk bepaalde modellen had bedacht voor Suriname, als ik het goed heb, of heb ik het verkeerd begrepen? Het model voor Suriname is dat we vooral ook op eigen kracht moeten vertrouwen. Weet je, we moeten dingen zelf proberen te doen. We moeten niet wachten te veel op anderen, we moeten initiatieven nemen. Een van de initiatieven is dus... Hoe zou je het zeggen dan? Laat me het goed vormen. Een van de initiatieven die we kunnen nemen is voedsel. Mm-hmm. Want je kan alles doen wat je wil, maar tenslotte moet je eten. Right? Yeah. En Suriname heeft grote oppervlakte aan land voor voedselverbouwing. Nederland niet. Nederland is een piepklein landje, 1/5 van ons. Maar kijk wat ze produceren aan voedsel. Als je nagaat, Nederland is de grootste, op Amerika, de grootste groente-exporteur ter wereld. Klopt. Koeien, alles. Dus Suriname kan een deal maken van, laten we hier iets doen. Waarop men controle beter heeft. En natuurlijk, voedsel is belangrijk. En ook de ontwikkeling van, inderdaad, van andere bronnen zoals olie, aardgas. We hadden als eerste op Trinidad in het gebied de fabricage mogelijk moet wel worden ontwikkeld en doorgedaan. Maar het kan niet de enige zijn. Ja, maar heb je een bepaalde stappenplan of... Want als je komt met een... Je zegt, je hebt een model of een oplossing. Ja, ja. Iedereen zegt, ja, we moeten harder werken. En we moeten in de voedsel gaan. Dan hebben we eigenlijk zo... zeggen we niks nieuws eigenlijk. Ik ben met je eens. Kijk, we houden van krieten. Ja. En dingen in de ruimte gooien. En de regeringen die we hebben gehad zijn zeer sterk daarin. Die gooien niets van... er komt een brug over de quarantaine, hoor ik vanmorgen. Ja. Brug over de quarantaine, weet je die dame waarover ze sprak, of die persoon die het wil doen, ik weet niet wie dat is hoor, in de regering. Ze weten niet waarover ze het hebben. Waarom? Quarantaine is een hele brede rivier, mm-hmm. Een heel moeilijk te overbruggen, harder om het zo te zeggen. En waarom ga je een brug bouwen, voor wat? Nou, toen Weidenbosch begon met zijn brug, ik weet toen als student dat er verschrikkelijk veel kritiek is geweest. Mm-hmm. Maar volgens mij is niemand zo blij als komen wij naar die brug uiteindelijk wel eens gebouwd. Dus ja, het heeft wel logistiek of een wegennetwerk is wel iets dat een gebied direct opengooit en mogelijkheden creëert. Er is alleen niks gebeurd. Het is opengegooid als het is gebeurd aan productie in Kommerwijnen. Niet veel. Maar Kommerwijnen is wel snel ontwikkeld vergeleken met wat het was. Maar hoe is het ontwikkeld? Met wat? Met huizen bouwen? Of dat pa is zijn dochter eerder kan brengen om op les te gaan in Paramaribo? Dat is geen ontwikkeling. Want dat die dingen gebeuren. Nee, begrijp me niet verkeerd. Ontsluiting is goed. Maar wat was het volgende plan? Er was geen plan. Dat is het probleem. Er is niet gezegd, we hebben een brug gebouwd. Zo. Nu gaan we fabrieken inzetten. We gaan de landbouw ontwikkelen. We gaan de veeteelt opbrengen. Dat is allemaal niet gebeurd. Dus ik zeg, een brug alleen is een brug te ver. Je moet het brug koppelen in een integraal ontwikkelingsplan, toch? Oké. En daarvoor hebben we een regering. Ja, maar je vraagt nu wel veel van deze... je moet niet zoveel hoop leggen in onze leiders. Ik heb helemaal geen hoop. Ik heb one hoop. Het feit dat ze denken aan een brug is voor mij al van... ze hebben maar iets gedacht. Ja, maar een brug brengt nog geen geld op. Brug is een deel van de oplossing. Kijk, wat we missen eigenlijk is een integraal ontwikkelingsplan. Maar dat woord alleen is altijd duur voor die mensen om te beginnen. Ja, maar de wereld is duur. En Surinamers zijn goede mensen. Zijn ontwikkelde mensen. Dus de leiders niet, maar leiders, dat val ik wel. De jongeren wel, ja. En op die moeten we onze hoop vestigen namelijk. Want kijk,
ik denk dat jij en ik al een stukje te oud, ik helemaal te oud ben. Ja. Maar wat we moeten hebben, is dat men moet begrijpen, die hele diaspora is een farse. Het is een leuk verhaal, maar het slaat nergens op. Gimtori. Wie is de diaspora? De oudere mensen van 70 plus. By the way, ik ben 73, dus ik ben ook diaspora, zou ik moeten zijn, toch? Diaspora komt niet terug. Ze hebben in Nederland hun wortels gevonden. Ze hebben daar allerlei voorzieningen. Ze gaan het niet laten om met een poot in de modder te komen staan in dit land om iets te bereiken. En ze hebben gelijk. Je wilt ze steen op je hoofd gaan gooien, joh. Maar soms zouden ze, dat moeten ze doen. Maar heb ik gelogen of niet, vraagt ze. Heb ik gelogen om niet. Ze hebben hun voorzieningen daar en ik begreep het. Ja. Ze hebben gelijk. Zou ik misschien ook niet doen. Oké, ik ben nog steeds ondernemer, maar ik ben ook al 73, maar toch. Yeah. Niet ieder is daarvoor. De jongeren, dat is nog erger. De jongeren lachen je uit te zeggen, meneer, ik heb geen binding meer met Suriname. Mijn vader had een binding, mijn moeder, maar ik ben geboren en getogen in Nederland. Ik ken de Nederlandse maatschappij, het leven in Europa, dat is het voor mij. Dus we moeten niet op die diaspora te veel rekenen. Het is gebracht als een mooi verhaal door de machtshebbers die toen aan de macht kwamen om te scoren. Hè? Maar ze hebben niet gescoord bij mij, ermee, hoor. Echt niet. Waar is die hele diaspora nou dan? Hoor je nog iets van? Ze sturen wel pakketten. Kijk, de Surinamers in Nederland blijven betrokken met Suriname. Maar zelf komen en doen ligt niet meer in de lijn der verwachting. Ook de jongeren niet. En wij zijn nog, nou ja, jij bent jonger. Ja, nee, maar ik wil niks van de politiek. Ik woon en leef hier, dus ik ben hier. Dus ik ga sowieso op mijn manier proberen te blijven timmeren aan de weg. Maar je hebt me net wat gezegd, dat eigenlijk, als een truck binnen is gevallen, jongen, ik had het zelf ook eventjes niet aanzien komen. Diaspora beleid, ik heb nog meer trucks voor je om zeker de grond kunnen slaan. Nee, het is kijken, dit is... Maar het is werkelijk, hoe langer de mensen weg zijn, hoe minder die binding is ook. Ja, hoe minder toch. Mijn eigen kleinkinderen in het buitenland zijn niet geïnteresseerd in Suriname. Nee. En dat is, nou, om te wonen in ieder geval niet. En zijn die zijn weggegaan, die zijn eigenlijk bijna het land, de ouderen van mijn kinderen, het land uitgekeken. Ze zeggen, wat moet ik dan nog hier doen? Dus onthoud één ding, men kijkt nu veel naar geld ook. Hè? Geld telt, je mag doen wat je wil. Vrouwtje lief wil een auto, die andere wil dit, zus en zo. Dus er moet knikkers binnenkomen. En Suriname schept die mogelijkheden te weinig, terwijl ze er wel zijn. Maar er wordt te weinig geschapen. Niks aan te doen. Je was eventjes al... Ja, diaspora is een farse. Is een farse. Er zijn meer farses, hoor. Geef me nog één, geef me nog één. De volgende farse is die berovende quarantaine. En eens komt de dame van morgen door, Luc vertellen door de muur, er komt een brug. Laat ze zeggen, de regering zegt, maar hij zegt, er komt niks. Maar waarom denk je dat niet kan? Misschien heeft Guyana ineens het geld, want Guyana zou ervoor betalen, als ik me niet vergis. Er zijn zoveel problemen op te lossen. Eén, de rivier is van Suriname, dus de concessie naar de Guyanese toe. Want het komt op hun bodem aan, meer cijfer. Wat gaat men doen met die brug? Olie wordt geboord op zee, hoor, niet op land. Dus die brug is eigenlijk voor productiedoeleinden niet echt nodig. Bovendien, de quarantaine is niet de Suriname rivier. Het is een veel bredere, grotere rivier. Mm-hmm. Het is niet makkelijk. En dan hoor ik net in het vorige fragment, zei de omroepster, niet om haar te naarten, ze leest het nieuws, dat we geen geld hebben. Suriname doet te weinig productie, maar je gaat een brug bouwen. Waar gaat het geld vandaan? Kom uit de hemel. Of van Guyana. Ik weet het niet. Dat valt nog te bezien. En dan hebben we natuurlijk een heel belangrijk ding. We staan er niet bij stil. En dat is niet de schuld, zal ik zeggen, uitsluitend van deze regering. Het is van regeringen. Ja. Die hebben nagelaten om de problemen met Guyana op de correcte wijze op te lossen. Kijk, het begon met de voormalige president. Ik zal zijn naam niet noemen. Een van de allerlaatste. Niet de laatste, maar twee voor de laatste. Die met Surinaamse president. Ja, met passer en gradenboog zou hij uitrekenen dat het betwist gebied van ons was. Yeah. Maar hij is wel met passer en gradenboog gegaan. En hij heeft uitgerekend zoals hij het dacht. Dat heeft Guyana gedaan. Ze hebben een paar dure advocaten, hele dure advocaten in de hand gekomen. En je weet, het spreekwoord zeggen, when money talks, bullshit walks. Yeah. En bullshit heeft gelopen die dag, op die keer. Want die dure advocaten hebben dat zeegebied voor Guyana kunnen klaarkrijgen. Yes. Juist. Dus heeft de scheve schaats gereden. Maar even, want officieel
Zijn we nu, hebben ze gewoon een stuk land van ons nu, of niet? Want iedereen wordt boos als je praat over die kaart van Suriname. Maar officieel, is het teruggedraaid? Of is Nee. Wacht even. Ik heb het over het zeegebied in dit geval, hoor. Oh, zeegebied. Maar we gaan... Je hebt gelijk, want nu ga ik een stukje die rivier af, hè, die quarantaine. Ja. En dan komen we bij Tigri. Mm-hmm. President, wat gebeurt er met Tigri? Elke president komt een mooi verhaal, maar houden. Maar de Guyanese blijven rustig daar. Maar ze bouwen ook daar al een huis. Ja, ze voeren beheersdaden uit. Op de Tigri. En... Ze kijken met een begeerig oog ook naar de betwiste driehoek, daar ietsje verder naar beneden. In het gebied met Guyana. Trouwens, ook de Fransen kijken naar het betwist gebied daar. Wij zeggen het betwist gebied. En de buitenlanders zien dat niet zo. Bijvoorbeeld, jaren terug, ik kwam toen nog regelmatig voor radio en tv in Suriname. Heb ik de Fransen perfect opgebeld. De paas is perfect. Mm-hmm. En hij verwies naar de ambassadeur hier. Eerst wat die man me vroeg, parlez-vous français? Ik zeg, non parlez-vous français. En maar ik kwam erop neer. Hij zegt, meneer Jesseren, we betwisten helemaal geen gebied. Jullie betwisten het, het is Frans gebied. Dat heeft hij me keihard gezegd. Stel hem die vraag een keer. Gaat hij horen wat hij gaat zeggen. Dus voor hen is het geen betwisting? Nee, tuurlijk niet. Het is gewoon hun huis. Hun huis, ja. En dat komt omdat wij als land vreselijk nonchalant omgaan met dingen. Ja. We hebben altijd een verkeerde kaart, of jarenlang, laat me niet zeggen altijd, een verkeerde kaart van Suriname gebruikt. Die gebieden die eigenlijk zijn van ons, als betwistgebied aangaf. Dat is heel dom, toch? Maar eigenlijk zouden die case winnen, heb ik begrepen, maar we hebben gewoon nooit gereageerd bij die rechtszaak. We zijn altijd laks. Kijk, ik denk van Tigris die ook hoe laks we zijn. We laten gewoon die Franse beheersdaden daar uitvoeren. De Guyanese. Maar ook de Fransen doen heel wat eigenlijk... Waarom denk ik dat ze zo actief daar zijn? Terwijl dat gebied ook beschermen, toch? En om je eerlijk te zeggen, we moeten misschien toch president, ex-president Weidenbos wat meer eer geven. Hij had zijn dingen. Yeah. Maar hij heeft wel die twee boten laten wegslepen door de marine toen die werden boren in Surinaamse water naar olie. Hij heeft gezegd, nee, ophoepelen. En ze zijn weggegaan, want hij heeft ze eruit laten gooien door de marine. Ja, ik heb gehoord dat hij wel pompt als het erop aankomt. Weet je, hij had die power, die pushing power daarvoor. De anderen hebben dat niet getoond. Dus misschien moet je een keertje de ex-president Weidenbos ook vragen in de studio te komen om dit uit de doeken te doen. Boy, dus hij was laatstjarig, ik was uitgenodigd en ik ben gewoon die dag in slaap gevallen, dus ik durf hem niet te bellen. Is zeker, maar met heel veel kennis. En bij deze ex-president, excuses. Maar ik was in slaap gevallen die dag, want ik moest bij u komen. Dus sorry. Nee, kijk, het is niet mijn bedoeling. Ja. Welke president ook onaangenaam te zetten of een trap na te geven. Ze zijn allemaal onze presidenten tenslotte. Of we het leuk vinden of niet, ze zijn onze presidenten. Maar dat betekent wel dat wij ook van ze verwachten dat ze verantwoordelijkheid dragen en niemand praatjes op ons afkomen. Oh, nou, in privé, als het nodig is, dan stuur ik hem op tijd naar zijn moeder bij wijze van. Allemaal trouwens. Ja, ik heb het geluk om met... alleen Venetiaan heb ik nooit... echt gesproken. Ook de huidige president heb ik wel eens... Vroeger, voordat hij president was, heb ik hem vaker gesproken. Maar met anderen heb ik wel eens contact gehad. En eigenlijk zie je dat het stuk voor stuk best wel slimme mannen zijn. Maar dan wanneer het erop aankomt, met als je kijkt naar wat er gebeurt... Ja. Dan zeggen ze ook, pas wanneer je daar bent, dan zie je wat eigenlijk speelt. Ja. Niemand praat erover. Dus ik heb ook gezegd van, Jezus, laat het volk gewoon weten wat er aan de hand is. Nou, er is heel wat aan de hand. Ik heb je net een staaltje gegeven van de Aziaten die binnenkomen. Ja. En er is geen plan voor ze. Kijk, dingen moeten met een plan gebeuren. Dan heb ik gezegd, ik vraag nog steeds... Ik ga het voor de 100ste keer. President, geef ons een integraal ontwikkelingsplan. Hoe je van plan bent om dit land te ontwikkelen. Met de mensen die hier zijn eventueel. En mensen die we gaan accommoderen hier. Maar ik wacht nog steeds. En ik wacht al jaren. Maar zijn plan is heel simpel. Zolang er geen verkiezingen komen, blijft hij koning van Suriname. Want die wet pakken ze ook niet aan. Ze moeten heel wat wetten aanpassen. Ja, maar die wet op... die kieswet. Mm-hmm. Is nog steeds niet aangepakt. Ik weet het. Maar ze moeten snel doen, want de verkiezingen zijn er aan, toch? Dat bedoel ik. En dan moeten we geen verhaaltjes horen weer, want dan gaan die verhaaltjes weer komen. Ja, als ik kom en als ik wil en als. We hebben niets aan die dingen. We moeten dat daden zien nu. En ik denk dat de Surinaamse samenleving daarna ook vraagt.
En ook de samenleving in Nederland, want die zeggen zijn Surinamers, toch? Ja. Wat wettelijk ook zo is, ik hoop dat jullie goed hebben geluisterd naar het programma van een aantal mensen, onder andere van meneer Eugène Van der Zand. Maar ook anderen die aangeven, want mensen hebben eigenlijk twee nationaliteiten in dit land. Dan kan af waarvan je prioriteit wil geven. Dus ik niet. Ik heb maar één nationaliteit. Jesseren, koort, één nationaliteit. De Surinaamse nationaliteit. Ongeacht dat je in Amerika bent? Ongeacht, ik heb een verblijfsvergunning daar. Maar ik heb het nooit gedaan. En ik sta erop, ben er trots op dat ik daar nog ben. Dus ik zeg wat ik wil. Ja, want je hebt nog steeds je paspoort. Dus yes. Sowieso. Maar ik vind dat sowieso dat mensen die hier wonen, ongeacht welke nationaliteit ze hebben, ik vind dat zij wat meer rechten ook moeten hebben. Oh ja, tuurlijk. Want je hebt mensen die, veel Surinamers hebben Nederlandse nationaliteit, maar ze wonen al 1000 jaar hier. Ja. Of zijn zelf hier geboren. Ja, dus. Laat ze ook stemmen, laat ze ook hun mond openmaken. Luister, ik ben Surinamer, ik kan nergens stemmen in Amerika. Ja toch. Want ze hebben de faciliteiten niet. Als zou ik zeggen, ik wil rijden naar het consulaat van Suriname om daar te stemmen, dat kan niet. Die mensen, ik weet niet hoe zij stemmen worden, de ambtenaren die je daar hebt. Ik kan niet zeggen, rijd naar het consulaat in Miami of in Suriname of rijd naar het consulaat in Washington. Nee, je kan niet stemmen. Je kan niet stemmen. Dat wist ik niet. Als je Nederlander bent, kan je ook stemmen gewoon bij de ambassade. Amerika. Maar ik ben geen Nederlander, dus in Suriname kun je niet stemmen. Maar ik ging ervan uit, want ik heb nooit, maar sowieso over stemmen gesproken, ik denk dat ik nooit meer ga stemmen. Oh, waarom dan? Ik heb 3 keer gestemd. 3 keer had ik iets van, gewoon papier liever voor toilet hebben gebruikt, dat het meer waardig is. Want het slaat nergens op. Het is veel te, kijk, wat het probleem hier is, het is veel te ambtelijk. De ambtenaren hebben een te grote power. Er zijn te veel ambtenaren, laten ze gaan werken. Je hebt het over werken, ja. Toch? Ambtenarenapparaat moet afgeslankt worden en die mensen moeten productief worden ingezet. Dus dat heb ik ook altijd geschreven, dat het ambtenaar is een monster, de ambtenarij, sorry hoor, ambtenaarapparaat, mijn hoofd. Maar aan de andere kant, je bent president, dan heb je 60.000 ambtenaren. Dus als je iedereen wegjaagt, dan heb je koninkrijk is minder geworden, president, maar het is niet erg, want dan gaan die ambtenaren echt aan het werk, kan je op je borst van kijk. Ik heb ze aan het werk gezet, ze doen productieve dingen, we gaan geld verdienen in het buitenland. En het moet reële dingen zijn. Ja, maar dat is de mooie kant van het verhaal. De andere kant is, kijk, ik heb 60.000 mensen op straat, ze gaan me dadelijk slachten. Dat is best mogelijk als je het niet goed doet. Dus het is een incentive voor een president om het goed te doen, toch? Ja. Want we hebben te veel mensen die niet, laat me niet zeggen niets doen, maar die te veel ambtelijk werk doen. Ja. En dan moet de productie komen, zeg maar. Maar de mensen die productie maken, waar zijn ze dan? Meneer Jubitana schreeuwt over, we gaan toeristen naar Suriname. Welke toerist gaat komen? Die gaat liever naar een ander land. Hij gaat naar Barbados. Hij gaat naar Aruba. Hij gaat naar Curaçao. Hij gaat naar weet ik wat. Faciliteiten zijn daar veel beter. Ja, maar het is ook een drama. Want wanneer, ik heb het geluk dat ik best wel veel wegga. Zodra je weg, mag je naar waar je wil gaan. Het is altijd een hoofdpijn met die flights. Je bent veel langer onderweg. Het reizen is gewoon een drama vanuit Suriname. Maar ze dus, dat niet verbeteren, want ik ben wel vlot met de SLM naar Suriname gekomen. Nou, eerlijk gezegd. Maar er zijn ook keren geweest dat ik dagen heb gekampeerd hoor, op een airport. Ik maak geen reclame voor ze, maar ik moet wel zeggen dat ik heel tevreden ben over de service die ik heb gehad van Jet Air. Ik ben toevallig vorige week eventjes snel gegaan, ik moest voor werk weg. Vandaar dat ik een beetje bruiner ben. 2 uurtjes heb ik gevlogen. En voor het eerst, want meestal moet je dan via Trinidad gaan. Via Aruba. Het is altijd een drama. Dan had ik iets van, oké. Maar nu gaat het zanker tussen Lang en Guyana gaan door naar Miami. Kijk, over SLM ben ik niet ontevreden. Ze krijgen misschien niet de juiste tools, hoor. Trouwens, over geen enkele luchtvaartmaatschappij. Ze moeten de juiste tools krijgen en de accommodatie moet goed zijn. Maar als je gaat me vertellen, ik heb een luchtvaartovereenkomst met de Verenigde Arabische Republiek getekend. Dat bereik me af, Samsonai. Ben je lekker? Minister, ben je lekker? Daar hebben we vlak hier in de buurt allerlei andere landen die graag naar Suriname zouden kunnen komen en die in de faciliteiten. Maar mij gaat het over mensen in Arabië. Op de Manokong. Waarom is American Airlines trouwens weggegaan?
Weet je te weinig mensen. De aanbod is te weinig. Ja, maar dan konden ze toch in plaats van elke dag konden ze terugbrengen naar 2 of 3 keer? American Airlines heeft 1200 vliegtuigen. Mm-hmm. Ze kijken, where is the money? Hoe kan ik het meeste geld snel en makkelijk maken? En dat was dus niet het geval met ons. Dus met Guyana wel? Met Guyana wel. Guyana heeft 6 vluchten per dag. Vanwege de ontwikkeling. Per week bedoel je, of per dag? Nee, per week, sorry. Oh, ik dacht al. Maar ze hebben meerdere maatschappijen ook die daar gaan. Hè? Ik heb begrepen dat Delta ook nou gaat naar... Delta gaat, dingen gaat ook, Suriname Airways. Nou, je lacht, maar de meeste mensen die uitstapten waren Guyanese, die vanuit de Verenigde Staten naar Guyana gingen. Dus er is een drive daar. Ja, ja. En Suriname moet die drive ook krijgen. Maar we moeten wel werken om die drive te krijgen. Maar als je nou, eigenlijk is het heel raar hoe de wereld draait, want we hebben al die jaren Guyana uitgelachen. En ja, nu lachen die Guyanese. Ja, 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 ja. Heel erg zelfs. En maar, nu lachen die Guyanese. Zoals dikke... dat verhaal van Pastor Henry en Wink en Gradeboog, die voor lief hebben aangenomen wat een van onze ex-presidenten, ja. Dat was de heer Venetiaan, laat me het maar zeggen. Ja, ja, graag. Dat deed. En dat is een verhaal dat stand hield in de moderne wereld. Je moet advocaat hebben en Guyana heeft betaald, heel duur. Het waren miljoenen die ze wilden hebben. Maar ze hebben het wel voor Guyana gekregen. Want die president die nou is wist, is olie. Amerika wil olie vlak in zijn achtertuin hebben. De Amerikanen willen voor olie en gas en dergelijke niet meer helemaal naar Arabië gaan. Waarop ze minder krijgen. Ze hebben het liever vlak bij hun hier. Mm. Het geldt ook voor Suriname. De Suriname gaat wel ontwikkeling krijgen op dit vlak. Het enige punt is wat gaan we doen met de inkomsten ervan. Gaat het weer verspild worden aan nonsens zoals het altijd gebeurt? Nee. En dat is wel een goed teken. Mm. Ik wil niet de grote pessimist uithangen vandaag. Maar ik heb niet het idee dat het geld naar de goede mensen zal gaan. Het feit dat de vicepresident ook nog een opmerking heeft gemaakt. We moeten in 2025 in het machtscentrum zijn, want Olia Kong, en weet je hoeveel geld daar is? Dan, nee, dan weet je dat die intenties verkeerd zijn. Een beetje zweeft een beetje af en toe, waarschijnlijk. Nou, je kan zeggen, hij zweeft op niet, maar hij doet wat hij wil. Die dingen die ze uithalen, want ik bedoel, er is net ook een Nederlandse burger is het land uitgezet. Ja, op een hele foute manier, naar mijn inziens. Als Bouten ze dat had gedaan... Weet je wat voor drama het zou zijn in Suriname als ex-president Boutersen diezelfde grap had uitgehaald met mevrouw Asawini? Dat was het direct, zie je, zus en zo. En ik ben ook zo opgegroeid, dus ik bedoel, ik zou ook schreeuwen direct, kijk wat hij doet, want het is de tiran, is de dictator. Maar deze mensen doen precies hetzelfde. Ze doen precies hetzelfde. Dus kijk, als de president, de vice-president niet in het gareel kan houden, dan ligt het eigenlijk aan de president, toch? Want hij is president. Nee, ik ben heel makkelijk. Hij is de leider, dus hij kan ook zeggen, hey Brunsie, neem jij die slag? Uh-huh. En dan kan hij zeggen, ik weet van niks. Maar het feit alleen dat die man het onder jou kan doen, eigenlijk zou je dan hetzelfde woord kunnen gebruiken als wat Bouters heeft gebruikt. Ik ben politiek verantwoordelijk. Ja, hij is politiek verantwoordelijk. Ja, toch? Dat klopt. Maar, want diezelfde schuld moet je dan ook in zijn schoenen schuiven. De president, vandaag las ik in de krant, de president gaat de agent van de staat, voor het eerst dat ik dat hoor, agent van de staat, wat is dat nou? Vertegenwoordiger van de staat, dat is de agent van de staat. Dat stond in de krant, ik niet mee worden. Agent van staat vragen om die zaak te onderzoeken, dat is dat ding al gebeurd. Die val is hoog en droog, alleen niet, daar kwam je nu als monster naar de maaltijd met dit verhaal. Ik begreep er niks van meer. Ja, maar het leukste van alles is waar ze dachten dat ze juist er zouden muilkorven. Je hebt die vrouw tot een martelaar gemaakt. Dus ze sterker dan ooit. Dus elke stap die ze maken zijn niet doordacht, laat maar zo zeggen. Maar de ambassadeur van Holland heeft ook zijn gal gespuwd erover. Dat is eigenlijk een diplomatieke rel van de eerste orde. Ja, het is als het een Amerikaan was, was het een hele andere toren. Amerika is niet zo mild als de Nederlander. Nee. Als de Amerikaan was, hadden we een probleem. Maar wij zijn ook niet mild hier, toch? Want we hebben de regering en de beleidsmakers op een aantal stukken gevlamd al. We kunnen verder gaan, maar moet niet alles groot nou verschieten. Nee, maar ik vind het irritant of frustrerend dat er met 2 maten wordt gemeten in het land. Als de vorige regering, waar ik ben nog steeds blij dat ze er niet meer zijn, dus laten we dat helemaal duidelijk stellen. En ik ben ook niet blij met de huidige regering, maar het grappige is, er wordt met 2 maten gemeten. Want dat verhaal van die Indianen ook, die laatst in opstand zijn gekomen.
Ze zeggen dat grondrechten zijn, maar ik heb mijn twijfels daarover. Op straat hoor je hele andere verhalen. Ja, laat me het gewoon zeggen, het heeft te maken met goud. Mm-hmm. Waar die mensen dus foto's wijzen waar die Indianen zijn gearresteerd en alles is in orde. Mm-hmm. Of ja, ze zijn geboeid en ze liggen op de grond. En als je kijkt naar die foto's van hun lijk, hebben die mannen gewoon een kogel door hun kop. Of door hun hoofd, sorry dat ik kop heb gezegd. Is executie. Nou kijk, het probleem met, kijk, de Indianen hebben gelijk in die zin. Je kan niet zomaar op hun gebied gaan en goud gaan graven en goud gaan ontwikkelen. Dat gebeurt. En de rechten van Indianen worden constant geschonden. Ik neem ze helemaal niet kwalijk. En maar het is nu een zeer ernstige zaak. Het moet een keertje stoppen. De rechten van ook Marons en Indianen moeten gerespecteerd worden. Je kan niet zomaar in dat gebied gaan en je dingen doen, toch? Nee, dus ik neem ze niet kwalijk. Maar wat ik zo gek vind is dat die mannen op basis van het verhaal die is gebracht door de familieleden op tv. En als ik kijk naar die foto's die zij hebben gepresenteerd nogmaals, zijn ze geëxecuteerd. Ziet er niet goed uit, nee. Dat kan ja, toch, dus deze regering doet precies hetzelfde als wat, die vorige of ja, wat men zegt dat die vorige regering heeft gedaan toen in het verleden. Er is geen verschil met de leiders die we op dit moment hebben. Nou, wat je wel kan zeggen voor de ontwikkeling van het land doet deze regering niet veel. Denk je dat Tjan gaat winnen bij de volgende verkiezing? Ik hoop het niet. Maar er moet wel maar van een alternatief binnen, denk zijn. Maar waarom? Een echte alternatief moet komen. En er zijn toch wel een paar mensen die echt alternatief kunnen en willen zijn. Maar ze moeten echt gaan werken ook. Ja, maar ze kunnen zich niet eens aanbieden, want er is niet eens een kieswet. Niet eens een kieswet. Maar ik denk dat die man gewoon weer wint, hè? Denk je? 100. Ik hoop het niet. Want hij gaat niks doen. Ik deze weet president het. Gaat niet doen wat hij moet doen om die samenleving op een hoger een niveau te brengen. Ja, maar dus het enge is, ik denk dat hij gaat winnen, omdat het eerste wat ze gaan zeggen is, ja, maar wie anders is er? Dat is eigenlijk nou, een bekrompen gedachte. Er zijn genoeg andere mensen. Je hebt Dave bijvoorbeeld. No. Nee, ik bedoel als voorbeeld. Ik zeg bijvoorbeeld. Ja. Nee, maar mij hoef je niet als voorbeeld te gebruiken. Dus dus hoe moet ik het zeggen? Als hij 6 maanden voor de verkiezing alle wegen laat asfalteren, hij verdeelt 4 petjes per week en hij geeft iedereen een shirt, wint Chan gewoon. Het is heel triest om dat zo uit te leggen, maar die man wint gewoon weer. Geef het volk brood en spelen, zeg maar. Ja. Ik weet het niet, kan, maar als het echt zo beroerd was als hij zei in het begin, dan zou hij inderdaad op zijn slaven winnen, maar dat is niet het geval. Het is, inderdaad hebben heel wat mensen het moeilijk. Inderdaad gebeuren heel wat ontwikkelingen niet. Mm. Maar zij die de macht willen krijgen, moeten ook gaan werken nou dat nog. Laat zien waar die fout is. Laat zien wat hij moet doen. Laat zien wat hij niet heeft gedaan. Wacht niet op een toevallige gast op een courtesteren of weet ik wie in je programma. Yeah. Die komt vertellen hoe het moet. Laat zij het zeggen ook. Ja, maar tot nu toe heb ik iedereen de vragen gesteld van wat is de oplossing? En niemand heeft me concreet kunnen zeggen plan A, plan B, zo is het, je gaat stappen zo. Die plannen zijn er wel, lief, maar het gaat te ver voor ik hier alle plannen zou ontvangen. Er zijn wel plannen in het verleden gemaakt. Ik heb je al gezegd, het eerste plan moet zeggen, meneer, je moet een integraal ontwikkelingsplan hebben. Is er dat? Nee, dan moet men daaraan werken. Het ja, maar niemand heeft nog een integraal ontwikkelingsplan. Ja, dat heeft wel, ik kan je zeggen, met name ondergetekende, en het was mevrouw Jabbar toen, hebben een plan aangeboden, integraal plan. Wanneer is dat? Een aantal jaren terug. Okay. Maar dan ga je zeggen wat met het plan is gebeurd. Een aantal jaren, ik denk, is het al gewoon al langer dan 20 jaar terug. Aangeboden aan de toenmalige president Venetiaan en de heer Latschman. Heel wat fanfare in de olifant is het plan gepresenteerd. Okay. Waar het geschreven, in grote lijn, natuurlijk ga je niet in detail. Waar is dat plan is in de la beland? Maar was want dat al die mensen van de kunnen VHP met name vonden het nodig om het in die laad te stoppen, want het kwam niet in een kraam te pas doen om het te zeggen. Of ze begrepen er ook geen zak van, dat kon ook. Maar misschien was het plan ook niet goed genoeg. Ja, hadden ze moeten aanvullen toch? Hebben ze dat gedaan? Nee, ze was een fantastisch plan, meneer Jester, we gaan dit. Nee, niks van het, hebben het in de laad, kwam er nu uit. Surinamers zijn slecht in het
zijn goed maken van plan, maar moet ook uitgevoerd worden. Heb je helemaal gelijk. En het was een aanzet, laat maar het zo zeggen. Ja, ja, ja. Want ik heb veel mensen hier gehad hoor. Echt, vanaf we zijn begonnen met dit programma heb ik elke keer gevraagd aan mensen. Wat zou je doen als je president bent? En hoe meer ik die vraag stel, hoe meer ik zie van... We hebben geen oplossing echt. Niemand heeft de oplossing. Nou, ik heb je de oplossing net te geven. Integraal ontwikkelen. En je moet een plan hebben. Het is een oud plan natuurlijk. Het moet worden bijgezet. Maar er zijn plannen. En zonder een plan win je niet. Zonder een plan kan je toch niet gaan voetballen als je een sportman bent. Nou. Of een basketbal. Je verliest als je geen plan hebt. De huidige president had gezegd, ik heb een plan. En zo'n boek heb ik liggen en weet ik veel. Maar waar is dat boek dan? Dat is het mooie. Je zegt, niemand kan winnen zonder een plan. Hij had nooit een plan. Hij had nooit een plan. Zijn plan was om te zeggen dat hij een plan heeft. Hij een plan heeft, maar het is onvoldoende. Kijk, onze president heeft... Eigenlijk zal ik zeggen, heel wat mensen op zijn hand gekregen door te zeggen, hij gaat een contra-ding doen, hij gaat nou anders zijn. Ook mensen die niet eens VHP waren. En ik heb ze uitgelachen, ze hebben hun lessen ook geleerd, denk ik. Dus je moet voorzichtig zijn aan wie je vertrouwen geeft. Ja. Als je een vertrouwen aan een president geeft, moet hij het verdienen. Mm. En ik denk dat tot nu toe niet is gebeurd. En ik zie het dus ook niet meer gebeuren de komende verkiezingsperiode. En natuurlijk moeten we rekening houden over verkiezingen. Stel voor, er komt helemaal geen verkiezing. Dat bedoel ik. Er is een staatsgreep, er is een machtsgreep. Wat heb je dan voor plan heb je dan gered als president? Niets. Ik denk en de andere partijen die macht willen, het zijn ook andere partijen. Palu, ik noem maar de vrije hand hier hoor. Palu, die A91, ik noem maar wat uit de blote bal. Die moeten ook hun plannen kenbaar maken. Gaan ze wachten tot een week voor de verkiezingen om dan te komen vertellen wat ze gaan doen. Moet niet gebeuren. Ze moeten er iets nu aan die samenleving gaan zeggen. We willen dit doen, we willen dat doen, we willen zus doen, we willen zo doen. En dan moeten we kijken hoe de gemiddelde Surinamer daarop inspeelt. Dus dat stukje kan ik niet begrijpen. Waarom men tot nu toe niet komt, als je in de oppositie bent, dan maar zo zeggen. Met mensen, dit is gewoon hoe we het gaan aanpakken. Waarom breng je niet gewoon je plan naar buiten? Je bent bang dat ze het gaan stelen? Ja, ze moeten plannen brengen. Ik roep hierbij, alle partijen die denken dat ze een kans hebben om te winnen, of juist geen kans hebben om te winnen, juist. Breng je plan naar buiten, laat me weten wie de mensen zijn. Ja. Wie zijn de uitvoerders? Met wie ga je doen? Hoe, wat? Alles willen we weten. Dat zou eigenlijk de beste set zijn. Ja. Als je gewoon nu zegt van boys, Pietje, Paultje, Jantje, die gaat erbij betrokken zijn, die gaat het zijn, zo gaan we het doen, zo gaan we het uitzetten, zo willen we het althans uitzetten. Ja. Want de reden waarom ik zei ik wil nooit meer stemmen is, je denkt dat A president gaat worden. Mm-hmm. En je stemt op die partij en eens wordt het B. En dan wordt het C. En dan werken ze met D, met wie je niet wil. De president verkiezen. Sowieso, dus zolang dat niet het geval is, wil ik, je wordt me over gek hoor. Omdat we hinkten op twee gedachten, een parlementair stelsel en een presidentieel stelsel. En die hybrid is nooit goed geworden, natuurlijk. Het is of het een of het ander. Weet je, met de ex-president Ferrier was het een duidelijk parlementair stelsel, maar nu niet. Andere mensen worden rechtstreeks gekozen, dus ze moeten het veranderen. En, en natuurlijk kan het niet zo zijn dat de kleinste groep die meedoen aan de verkiezingen de grootste winst krijgt. Yeah. En het is de kolonie dat 10 mensen heeft. En je hebt 2 mensen die gekozen moeten worden. Bij wijze van spreken hoor. En niet om beledigen naar dat toe te zeggen. Ja, nee. Ja. Maar ik snap wat je bedoelt. Dat moet duidelijk zijn. Maar dat is toch met opzet gewoon zo gedaan? Met opzet, ja. Het was toen misschien goed. Hmm. Maar nu niet meer. We leven in een andere tijd, zoals je zelf zegt. Ja, want elke partij die de kans heeft gehad om het te veranderen... Heeft het niet gedaan. Heeft het niet gedaan, want op dat moment waren ze aan de macht. Ja, dus daarom moeten we dit stevig in peper. Laat me geen ander ruwer woord gebruiken. We moeten een stevig in peper. Ja, je zegt wel, maar je hebt het niet gedaan. Weet je, er komt een minister, nieuwe minister, bijvoorbeeld van onderwijs. Mm-hmm. Hij is bezig te inventariseren. Ik wacht nog steeds op het eerste plan van hem. Ik zeg niet dat die ander zo geweldig was. Misschien, maar het is jouw plan dan. Ja. Allemaal... blabberaars, maar geen doeners. En we hebben doeners nodig in Suriname. Ja, dus... Ik ben erg mild vandaag nog, hoor. Ja, nee, ik niet. Ik heb gewoon eerlijk gezegd, vroeger, ik weet nog toen ik opgroeide, als er een politician langs ging, zei ik, wauw. Nu als eentje langs ging, zei ik, wauw. Ik kan niet anders, want alles wat uit hun mond komt is een leugen. Nee. Het is gewoon, ze zijn chronische leugenaars. ik heb niks positiefs te vertellen. Het is toch gewoon...
te gek voor woorden dat je gewoon elke dag met een staal gezicht gewoon naar die mensen kijkt. En je liegt en je kijkt en je... Maar ik noem dit niks voorbeeld van minister Jubitana. Die kan met een mooi gezicht een nonsens vertellen over SLM. Hij weet niets van luchtvaart. Hij weet alleen dat vliegtuigstoelen heeft. Wat is zijn expertise op dit gebied? Laat hij ons komen over. Hij heeft nul expertise. Maar ik ben nog mild daarover, hoor. Maar kijk, ik wil mensen echt niet onaangenaam. Maar men moet niet met een kletspraat om me komen. Ik ben te oud ervoor. Ik ben ouder dan iedereen bijna in die regering. Wat komen ze mee zeggen dan? Ja, ik maar zou het niet erger maken. Ze komen met kletspraat daar, dat is het juist. Ja, en dat moet de kiezers niet meer slikken. Ze moeten geen genoegen nemen met praatjes. Ja, maar eigenlijk hebben we dus de leiders die we verdienen. Want eigenlijk accepteren wij als volk dat iemand komt met lulkoek. En we zetten hem daar. Ja, dus dat is waar. En daarom zitten we ook hier. We proberen dat te doorbreken, die cyclus, toch? Dus de mensen moeten echt wat te vertellen hebben. Weet je, dus. En geen gezeur over onbelangrijke dingen. Ik heb echt een zwaar hoofd, hoor. Eerlijk gezegd, want kijk, we hebben zo geprotesteerd zelfs om dat Friends and Family ding te stoppen. En nu is de zoon van de president naar Amerika gestuurd. Ik was even verbaasd toen ik dat hoorde. Maar hij is een consulair, hij heeft geen diplomatieke immuniteit. Hij is een consulair persoon. Hij is uitzetbaar dus. Om het kort te zeggen. Oké. Ja, want met diplomatic immunity, dat kan hij doen wat hij wil daar zo. En nu moet je dus gewoon... Ja, hij is geen diplomatic immunity. Als hij een aanrijding maakt in Miami, zal hij het weten. Laat hij het doen. Dus, nee, dat zit er te dik op. Deze maakt het echt bond. Maar ik vind het vervelend, want je wil trots zijn op je president, trots zijn op de mensen die waren. Maar ze moeten ons dat kunnen geven, maar niet met woorden. Ze moeten tonen dat ze het waard zijn. Dus, ik heb een zwaar hoofd voor allemaal, hoor. Het is een vak gewoon nu dat als jij jong door hebt dat je kan manipuleren, je kan goed jokken, je hebt er geen moeite mee om te stelen, dan ga je lekker de politiek in. Ja, maar het is niet alleen de gezagsdragers die doen. Alle fronten worden dit gedaan, op alle gebieden, op alle fronten. Ik denk dat wanneer je een leider hebt die werkelijk integer is en hij begint zijn eigen mensen letterlijk op te sluiten. De Surinamers zijn... Of ja, de volk volgt uit... Het volk volgt uiteindelijk hun leider wel. Dus als jij... Heel simpel. Deze VP stuurt onze president vaker naar zijn moer. Ja. En hij houdt ook nog gewoon openlijk campagne dat hij de volgende wordt. Dat zullen we zien. Hij heeft het nooit geflikt bij Boutersen. Nee. Dan was hij stil. Dus daar heb je iets van... Oh, oké. Iedereen heeft, bij wijze van spreken, tussen analistiek en zijn baasje. Ja, ja. Dus, want hij zou het niet kunnen maken bij Boutersen om zo'n grap uit te halen. Dat betekent dat deze president in ieder geval geen respect afdringt. Nul. Dus als leider moet je ook respect kunnen afdwingen. En zo kan je als leider dus op basis van je handelingen, want hij had zo groot gewonnen. Als deze man werkelijk het goed zou doen en zich netjes zou houden en zich zou houden aan zijn afspraken, denk ik dat het volk een hele andere mentaliteit zou hebben. Oké, maar dat is er dus niet. Laten we even een real politics bedrijven hier. Mm. Het is er niet. En om het te krijgen moet de samenleving of de partijen die zeggen dat ze de samenleving vertegenwoordigen, een stuk harder worden. Ze moeten actiever worden, agressiever worden. Ja. Ze moeten niet wachten tot een week voor de verkiezingen en dan uit te komen. Ze moeten nu, moet ik zo horen. Alle partijen, ik roep jullie op, zij die aan verkiezingen gaan deelnemen, laat wat van je horen. Het lijkt of jullie in slaap gevallen zijn in deze periode. Kom op, hou op met het gezeur. Kom uit, laten we zien wie je bent, bekend kleur. Doe niet als een chameleon, je weet een chameleon, bekent nooit kleur, maar jullie moeten kleur bekennen. En dat moet echt gebeuren, wie het ook is. Ik ben het ook met je eens. Dus ik verwacht toch dat het... Ja. Gaat gebeuren. Ik zal ze in ieder geval prikkelen. Ik heb al een paar geprikkeld, hoor. Gisteren nog heb ik één hart geprikkeld. Ik heb goede hoop voor die. Om uit te komen. Om te zeggen wat je gaat doen. Hoe je het gaat doen. Waar je naartoe wil. Hoe ga je met de buitenlanders omgaan. Want mensen gaan naar Suriname komen. Er gaat olie en gas worden gevonden, zeggen ze toch. En dat is zeker mogelijk. Maar laat weten, hoe ga je met die dealen?
Of ga je zeggen, alsjeblieft, neem het. Nee toch, je gaat moeten onderhandelen. En we hebben geen goede onderhandelaars. Ik weet dat in het buitenland men vaak onderhandelaars betaalt om voor je te onderhandelen. Geslepen onderhandelaar, die veel geld kost, maar goed voor je onderhandelen. Maar als je met passen en gradenboog gaat werken in Adoro, gaat mij uitleggen en dat is gebeurd. We zullen altijd een modderfiguur op dit gebied dan. Ja. Dus we kunnen nog lang door zo gaan. Maar Dave, ik denk toch dat er niet alles, we moeten niet opgeven. Niet alles is pessimisme, maar je moet reëel zijn. Oh nee, ik ben niet pessimist. Ik zit gewoon een beetje te dollen, misschien door die baas in de kop heen die ik heb vandaag. Ik word een beetje over is gegaan. Ja, ik heb me de bos ernstig. Ik zal je een middeltje geven. Ik heb het is dat ik geen hoop heb. Ik ben gewoon wat realistischer geworden naar mezelf toe. Maak het woordje zeg, je bent pissed off. Breed. Ik ben echt pissed off. Ja, ja, ja. Ik zeg, dus daarom, ik denk, soms hoop je bijna dat je een dictator hier nodig hebt die no. Het goed meent met zijn mensen. Gewoon om die troep, gewoon om die troep. Dus, omdat je zo hopeloos wordt. Ja, ja, ja. Om te zien wat er allemaal wordt gedaan. Ja. Want als er één ding is, je mag me uitschelden, je mag alles doen, dat interesseert me niet. Maar neem geen loopje met mijn intelligentie. Kan mensen plannen geven. Maak, kijk, nee, wat wel moet gebeuren. Soms. Ja, soms. Ja, ja, ja. We moeten niets accepteren meer zo. Maar de leiders moeten begrijpen dat we niets accepteren. Ik denk dat het aardig uit de hand gaat lopen, vooral met die grap die ze uithalen met de kieswet. Ik wil het niet zeggen, maar... Ik wou het niet zeggen, maar ik zeg, ja, brada, als die kieswet niet komt en die mannen denken dat ze zo gaan blijven zitten, dan voorspel ik dat er wel een burgeroorlog gaat ontstaan. Nou, ik hoop het niet hoor. Ik hoop het niet. Onderling kunnen oplossen, maar we moeten wel werken dat die oplossing komt. En dat we laten te veel alles aan het spel van de toevalligheden over. Als men in opstand komt dat die wet er niet is, dan krijg je rellen ook, heb je hoofdpijn, wordt iedereen weggestuurd. Dus ik ben bang dat als men blijft negeren, dat wat er is gebeurd, 17 februari was het volgens mij. Het was geen maart. 17 februari. Dat een voorproefje is geweest. En ik ben pissed omdat je ziet dat er niks verandert van aanpak. En we blijven het maar accepteren. En wat het ergste van alles is dat... Uit frustratie horen sommige mensen zeggen, ja, broma foto. Ik heb iets van, waarom moet je de stad branden? Ga bij die mensen die hebben gestolen, verdamme. Ja, ja, ja. Ik snap niet waarom men steeds zegt van, ja, we moeten dan alles kapot maken. Nee, je moet bij die mensen thuis gaan die het hebben gestolen. Dat moet je doen. Je moet stoppen met branden en kapot maken. Ja, maar waarom moet je medemensen hun spullen kapot gaan maken? Dat is keurig niet goed, absoluut. Niet. Ja, toch? Ga naar de mensen, verdamme, die het doen. Mm-hmm. Elke keer gaan we dan op... Want is het verhaal van die rode meer en die zwarte meer. Oh, als je ze zet in een jar, dus in een pot met elkaar, is iedereen chill. Geen enkele mier valt elkaar aan, niemand heeft last van elkaar. Mm. Dan komt er een idioot, hij schudt die pot. De rode mier denkt dat het die zwarte mier is die zoveel bombarie maakt. En omgekeerd, en ze maken elkaar dood in die jar. Ja, ja. Dat is gewoon een echt onderzoek geweest. In plaats van te kijken naar wie is die pot aan het schudden, mm-hmm. gaan we het op elkaar afrekenen. Nu is het ineens die Blakamang, en die Hindustan, en die Maron... En die zus en die zomer, maar we zitten het op elkaar af te reageren. En dat is waarom ik pissed off ben. Dus van, kunnen we niet zien gewoon wie het is en waar je moet gaan om het aan te pakken? We moeten meer de politici rekenschap vragen. Moeten ze in contempt houden, te zeggen. Moeten ze aansprakelijk houden voor wat ze zeggen. Oh, sorry, ik hoor dat gewoon. Hij wijkt me al een tijdje, ik moet afronden. Sorry. Heb je een boodschap? Nou, de enige boodschap wat ik heb, Suriname lekt op je belang. Geef het niet uit handen, maar je moet ervoor fighten. Het gaat je niet worden gegeven door nobody. Vecht voor je belang en alles komt goed. Nou, jullie hebben het gehoord, mensen. Sorry nogmaals dat ik met een bril hier heb gezeten. Ik heb echt hoofdpijn en ik wou toch die opname door laten gaan. Dus heb ik ervoor gekozen om niet zo netjes met een zonnebril hier te zitten. Thank you for coming. Thank you, man. Ja, man. Tot de volgende keer. Hi,
Dankjewel dat jullie hebben gekeken naar het programma. En als jullie hebben genoten, ga alsjeblieft naar onze YouTube-channel. Share, subscribe, like die tory. We zijn op Facebook. We hebben onze eigen website nu. www.thedavepodcast.com. Mocht het zijn dat je wil opgeven, omdat je je verhaal wil doen, dan kan je daar opgeven. En tot de volgende keer. DVA, baby. Let's talk.